De vlaggen van het SAR-squadron wordt officieel veromjoen onder commandant van de luchtmacht. De leden van het squadron binnen onderscheiden met een erepenning. Na het ceremonieel ging een van de 3 helikopters nog 1 keer de lucht in van een laatste groet om Friesland. We namen bewoners van de Waardeilanden wie een wiers met de SAR. Ik kreeg toevallig 2 weken geleden een brief van een paar broers die mij bedankten dat ik nog 11 jaar aan het leven van hun vader had toegevoegd. En dat bleek een aneurysma te zijn, dat is een bloedvat dat gescheurd was, midden in de duinen. En gelukkig was de SAR-helikopter aan het oefenen, is er meteen heen gevlogen, heeft hem opgehezen en binnen een half uur was hij geopereerd. De SAR-helikopters hebben zowat 5500 vluchten uitgevoerd. Daarbij binnen tientallen mensen redden. Zaken als de Volendam-ramp, de Hercules-ramp, het zijn vaak rampen. Klinkt niet leuk natuurlijk, maar dat zijn wel de zaken die het meeste bijblijven. Dat je echt iets hebt kunnen betekenen voor die mensen die je hebt kunnen redden. Wat heeft het met u gedaan? Het geeft mij een andere kijk op het leven, hoe zwaar het dan ook mag klinken. Maar Carpe Diem is toch wel een spreuk die ook opgaat voor mensen van de SAR, denk ik. De patiëntenvluchten naar en van de Waardeilanden zullen deze zomer overgenomen worden door ambulancedienst RAF Friesland. Want het Safir is door het 2 Cougar-helikopters de spoedeisje in de help. Het afskiën van de SAR-helikopter valt u het zwier na 55 jaar. Ja, 55, waarvan ik er 25 heb mee mogen maken. Dat vind ik wel heel fijn om te kunnen vertellen, denk ik. Want dat is toch wel een redelijke tijd. En ik heb het allemaal met graagte gedaan. En ik zou graag doorgaan, maar er is anders besloten. Een lach en een traan hoorde ik vandaag. Ja, dat kun je rustig zeggen. Voor mij was het altijd, als de helikopter op het eiland was, dan voelde ik me een stuk geruster. Want dan wist ik dat in acute gevallen alles meteen geregeld was.